al onze hulp en enige verwachting is in de naam des Heren, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt en eeuwig leeft en nooit zal laten varen de werken zijner handen. Amen. Genade zij u en vrede van God de Vader in Christus Jezus onze Here, door de Heilige Geest. Amen. Psalm 86, het tweede vers, gaan wij met elkaar zingen. Tot voortzetting van onze dienst, Psalm 86, het tweede vers. Ik lees u die voor, 86 vers 2. Wie toch is als gij weldadig? Wees mij dan, o Heere, genadig. 86, het tweede vers. Ik lees u de wet van de Heere, de 10 geboden. Zingen wij daarna uit Psalm 121 het eerste vers. Ik sla de ogen naar het gebergte heen, van waar ik dag en nacht des hoogste bijstand wacht. 121, 1, na de heilige wet des Heeren. God sprak al deze woorden, zeggende: Ik ben de Heere uw God, die u uit Egypteland, uit het diensthuis uitgeleid heb. Gij zult geen andere goden voor mijn aangezicht hebben. Gij zult u geen gesneden beeld, nog enige gelijkenis maken van hetgeen dat boven in de hemel is, nog van hetgeen dat onder op de aarde is, nog van hetgeen dat in de wateren onder de aarde is. Gij zult u voor die niet buigen, nog hen dienen, want ik, de Heere uw God, ben een ijverig God, die de misdaad der vaderen bezoek aan de kinderen, aan het derde en aan het vierde lid dergenen die mij haten,
en doe barmhartigheid aan duizenden dergenen die mij liefhebben en mijn geboden onderhouden. Gij zult de naam des Heren uw Gods niet ijdelijk gebruiken, want de Heere zal niet onschuldig houden die zijn naam ijdelijk gebruikt. Gedenk de Sabbatdag dat gij dien heiligt. 6 dagen zult gij arbeiden en al uw werk doen, maar de 7e dag is de Sabbat des Heren uw Gods. Dan zult gij geen werk doen, gij, nog uw zoon, nog uw dochter, nog uw dienstknecht, nog uw dienstmaagd, nog uw vee, nog uw vreemdeling die in uw poorten is. Want in 6 dagen heeft de Heere de hemel en de aarde gemaakt, de zee en alles wat erin is, en hij rustte ten 7e dagen. Daarom zegende de Heere de Sabbatdag en heiligde dezelfde. Eer uw vader en uw moeder, opdat uw dagen verlengd worden in het land dat u de Heere uw God geeft. Gij zult niet doodslaan, gij zult niet echt breken, ge zult niet stelen, ge zult geen valse getuigenis spreken tegen uw naaste. Gij zult niet begeren uw naasten huis, gij zult niet begeren uw naasten vrouw, noch zijn dienstknecht, noch zijn dienstmaagd, noch zijn os, noch zijn ezel, noch iets dat uw naasten is. Luisteren wij met eerbied en aandacht naar het woord van God dat u wordt voorgelezen uit de eerste brief van Paulus aan de gemeente in Thessalonica, het 5e hoofdstuk, dus 1 Thessalonicenzen 5. 1 Thessalonicenzen 5. En daar schrijft Paulus: maar van de tijden en de gelegenheden, broeders, hebt ge niet van noden dat men u schrijft. Want ge weet zelf zeer wel dat de dag des Heren al zo zal komen, gelijk een dief in de nacht. Want wanneer ze zullen zeggen, het is vrede en zonder gevaar, dan zal een haastig verderven overkomen, gelijk de barensnood, een bevruchte vrouw. En zij zullen het geenszins ontvlieden. Maar gij, broeders, gij zijt niet in duisternis, dat u die dag als een dief zou bevangen. Gij zijt alle kinderen des lichts en kinderen des daags. Wij zijn niet des nachts, noch de duisternis. Zo laat ons dan niet slapen, gelijk de anderen, maar laat ons waken en nuchter zijn. Want die slapen, slapen des nachts. En die dronken zijn, zijn des nachts dronken. Maar wij, die des daags zijn, laat ons nuchter zijn. Aangedaan hebbende het borstwapen des geloofs en der liefde. En tot een helm de hoop der zaligheid. Want God heeft ons niet gesteld tot toorn, maar tot verkrijging der zaligheid. Door onze Heer Jezus Christus, die voor ons gestorven is,
opdat wij, hetzij dat wij waken, hetzij dat wij slapen, tezamen met hem leven zouden. Daarom vermaant elkander en sticht de een den ander, gelijk gij ook doet. En wij bidden u, broeders, erkent degene die onder u arbeiden en uw voorstanders zijn in de Heere en u vermanen. En acht hen zeer veel in liefde om huns werks wil. Zijt vreedzaam onder elkander. En wij bidden u, broeders, vermaant de ongeregelden. Vertroost de kleinmoedigen. Ondersteunt de zwakken. Zijt langmoedig jegens allen. Ziet dat niemand kwaad voor kwaad iemand vergeldt. Maar jaagt de allen tijden het goede na. Zo jegens elkander als jegens allen. Verblijdt u te allen tijd. Bid zonder ophouden. Dankt God in alles, want dat is de wil Gods in Christus Jezus over u. Blus de geest niet uit. Veracht de profetieën niet. Beproeft alle dingen. Behoud het goede. Onthoud u van alle schijn des kwaads. En de God des vredes zelf heilige u geheel en al. En uw geheel oprechte geest en ziel en lichaam worden onberispelijk bewaard in de toekomst van onze Heer Jezus Christus. Hij die u roept is getrouw, die het ook doen zal. Broeders, bid voor ons. Groet al de broeders met een heilige kus. Ik bezweer u lieden bij de Heer dat deze zendbrief al de heiligen broederen gelezen wordt. De genade van ons Heer Jezus Christus zij met u lieden. Amen. Tot zover. Zullen wij samen bidden. Heere, u bent de schepper van hemel en aarde. En u bent de eeuwige God. U bent er altijd. En wij zijn er maar eventjes. En in die korte tijd dat we hier zijn, mogen wij tot u roepen. Dank u wel, Heere, dat we tot u mogen bidden. En dat u het gebed hoort. Dat zegt u zelf. Dat u dag en nacht het gebed hoort. En als wij deze morgen mogen zijn, op de één na beste plaats die er is, dank u wel dat wij in de kerk mogen zijn. En ook dat we thuis mogen horen. En wij bidden u dat wij vanmorgen niet een mens horen spreken, dat is van weinig waarde. Maar dat wij vanmorgen u mogen horen spreken. Uw stem mogen horen. Dat u in ons midden bent. Met de kracht van uw Heilige Geest. Dat u het woord opent. Dat u ons hart opent. En dat we het mogen ondervinden. Maar de Heere was er. De Heere was aan deze plaats. En dat vragen wij u niet omdat wij het verdiend hebben. Wij zijn het niet waardig. Maar u bent het waardig. En daarom bidden wij u. Niet in onze naam. Maar in de naam van de Heere Jezus Christus. Die u altijd hoort. En dat we in hem gevonden worden. En dat u ons aanziet in hem. Heere, u kent ons beter dan dat we onszelf kennen. En u weet dat wij niet alleen zonde doen, maar dat we zonde zijn. Ook als u ons genade gaf, wordt het niet beter. Onverbeterlijk zijn we.
maar u bent een God van oneindige trouw en van grondeloze genade. Wees ons genadig, Heere. Wees ons zondaren genadig. En mogen wij elkaar aan u opdragen, zoals we in de kerk zijn of thuis meeluisteren. U weet wat we nodig hebben. We hebben u nodig, Heere. En schenk ons niet alleen iets van u, maar schenk ons uzelf. Want met de Heere Jezus kunnen we leven en sterven. Houdt u ons heel goed vast en gedenken aan ieder van ons, want ook hier is geen enkel hart waar geen verdriet in is. En wilt u aan een ieder van ons denken, een ieder in de strijd van zijn of haar leven, kan ook een jong hart zijn, wat toch verdriet is. Heere, denk aan alle leeftijden, aan de jongste en aan de oudste, en alle leeftijden daartussenin. En we dragen mevrouw Monster aan u op in het ziekenhuis, en gedenk ze in de zwakte en afbraak van het lichaam. En gedenk haar, Heere, niet alleen voor het lichaam, maar gedenk haar voor haar onsterfelijke ziel. En dat u haar een bezoekje brengt in het Icasia ziekenhuis. En tot haar spreekt, ziet, hier ben ik, ziet, hier ben ik. Denk, Heere, aan alle zieke mensen, aan alle die hun krachten minder voelen worden. En dat ze des te meer u zullen nodig hebben, want u bent de sterke God. En wie op u vertrouwt, komt met u niet beschaamd uit. Heere, gedenk aan het uitje van de club zaterdag, dat u met hem bent en dat alles goed mag gaan. En dat u die kinderen zegent en dat u ze bewaart voor ongelukken en dat u de eer ervan krijgen mag en dat u kleine kinderen en grote kinderen uzelf bekend maakt. En dat hier mensen, kinderen, ouderen, u mogen liefhebben en u mogen navolgen. In Nederland is geen grotere behoefte dan aan zulke mensen en aan zulke kinderen die de Heere Jezus lief hebben, boven alles en iedereen. Heere, schenk ze ons. Wilt u aan ons denken deze morgen? Zelf het woord bedienen en doe ons spreken en doe ons luisteren in het diepe besef dat u God bent. Dat we spreken mogen en luisteren met diep ontzag. Heere, het is niet een mensenwoord wat we lezen, maar een goddelijk woord. We dragen de gemeente aan u op, met de kerkenraad en de kerkvoogdij en allen die een taak hebben in deze dienst. En dat deze gemeente licht mag geven tot in de verre omtrek. En dat ze het niet geheim zal houden wat hier gehoord wordt. Dat mag ze doorvertellen aan iedereen. Dat wij u niet kunnen missen. Dat we uw genade nodig hebben. En dat u zult wederkomen. Dat daar een dag is van oordeel. En dat wij door u geroepen worden. Elke zondag zo vriendelijk en zo welmenend.
En dat moet iedereen weten. Denk aan uw dienstknecht, door u aan de gemeente verbonden. Zegent u hem en stel hem tot een rijke zegen. En zegen al het werk in de gemeente verricht, maar ook in haar omzien naar het hele dorp, dat u uw eigen woord zegenen zou, Heere. We vragen het u alles uit genade, in de naam van de Heere Jezus alleen. En vergeef ons onze schulden in zijn kostbare bloed, zijn onmisbare bloed. Amen. De tekst voor vanmorgen vindt u in 1 Thessalonicenzen 5 en daarvan het 17e vers. Bid zonder ophouden. Twee punten vanmorgen. Eerst waarom bidden. Ten tweede waarom zonder ophouden. Dus bid zonder ophouden. Waarom bidden en waarom zonder ophouden? Wij gaan daar eerst nog van zingen uit Psalm 27 en daarvan vers 5 en vers 7. Mijn hart zegt mij, o Heere, van uwentwege, zoek door gebeden met ernst mijn aangezicht. Dat wil, dat zal ik doen. Ik zoek de zegen alleen bij u, o bron van troost en licht. Zo ik niet had geloofd dat in dit leven mijn ziel Gods gunst en hulp genieten zou. Mijn God, waar was mijn hoop, mijn moed gebleven? 5 en 7 uit Psalm 27.
Saulus van Tarse is een gelukkig man. Hij is met een aantal knechts op weg naar Damascus. En inmiddels is de reis al zo ver gevorderd dat hij de stad in de verte ziet liggen. Daar ligt Damascus. Hij voelt voor de zekerheid nog even in zijn binnenzak. Daar zitten de arrestatiebevelen. Die heeft hij nodig daar. En hij verheugt zich erop om daar in Damascus de volgelingen van Jezus van Nazareth te arresteren. En om ze daar te kwellen en allerlei ellende aan te doen. Wat heeft die man daar zin in? Want als er eentje is die een haat heeft tegen de Heer Jezus, is het Saulus van Tarse. Zo'n vurige haat, dat hij het als een levensroeping ziet om alle christenen te vervolgen. Zonder dat Saulus dat weet, kijken er vanuit de hemel twee liefdevolle ogen naar Saulus. Dat zijn de ogen van de Heer Jezus. En dat is wel een wonder, hè? Dat Saulus zo'n haat tegen Christus heeft en Christus zo'n liefde tot diezelfde man. En wat zou nou sterker zijn? Haat of liefde? Wat Saulus ook niet weet, is dat die Heere Jezus een pijl doopt in zijn eigen liefde. En dat die Heere Jezus die pijl aanlegt, zo richting Saulus van Tarse, weet die man niet. Maar daar komt hij wel heel snel nu achter. Hij is bijna bij Damascus. En ineens een licht om die man heen. Een helder, stralend, hemels licht. Een licht van goddelijke heerlijkheid. En een stem uit de hemel. Saul, Saul, wat vervolgt gij mij? En met dat de Heere Jezus dat zegt, schiet hij een pijl af. Recht in zijn hart. En tegen zoveel liefde kan Saulus niet op. Daar kan zijn haat niet tegen. Het licht gaat uit in zijn ogen. Die man rolt op de grond. Hij weet het niet meer. Hij weet één ding. Heel zijn leven staat op zijn kop. En hij vraagt: Heere, wie zijt gij? Ik ben Jezus die gij vervolgt. En dan dringt het tot Saulus door. Heel zijn leven was een vergissing. Hij heeft zich heel zijn leven bedrogen. En dan nog een vraag. Wat moet ik doen, Heere? Hij ziet niets meer. Hij is helemaal hulpeloos. Wat moet ik doen? Ga naar Damascus en daar zal ik je zeggen wat je moet doen. De mensen die met Saulus meereizen, die begrijpen er niks van, want Saulus ligt op de grond. En ze rapen die man op en ze zeggen: meneer van Tarse, zal ik u maar bij de hand nemen? Ja, dat is goed, zegt hij. Die wolf is een lammetje geworden. Ze nemen hem mee naar Damascus. En daar zit die man natuurlijk in donker. Hij eet niet, hij drinkt niet. God is in zijn leven gekomen. En zijn leven is radicaal veranderd. Totaal veranderd. In Damascus woont een oude christen. Ananias heet hij.
En die krijgt bericht van boven. Ananias, jij gaat naar die en die straat, naar het huis van Judas. En daar moet je een bezoekje gaan brengen aan Saulus van Tarse. Ananias trekt wit weg. Saulus van Tarse. Die vijand, die wolf, die christenhater. Wat moet ik daar gaan doen? Gaat er maar gerust naartoe, want hij bidt. Hij bidt. Dacht je nou echt dat Saulus van Tarse voor die tijd nooit bad? Ik weet zeker dat die man heel veel bad. Want Saulus van Tarse was een wetgetrouwe Jood, een keurige, onberispelijke, biddende, degelijke jonge man. Hij heeft zoveel gebeden. Maar nu heeft hij gebeden zoals hij dat nog nooit eerder gedaan heeft. Er zit heel groot verschil tussen. Voor die ontmoeting met Christus was het een trotse Saulus van Tarse die bad. En hij dacht dat hij met al zijn bidden punten kon verdienen in het hemelhof. Dat dacht hij. Maar de Saulus van Tarse die nu aan het bidden is, is een gebroken man. Hij is gewond door de liefde van Christus. Die man is totaal veranderd, vernieuwd. God is in zijn leven gekomen. En nu pas ziet hij dat hij in heel zijn vorige leven gebeden heeft tot een onbekende God. Maar nu is hij aan het bidden tot een God die in zijn leven gekomen is. Dus als Paulus hier zegt, bid zonder ophouden. Welke van de twee soorten bidden zou hij dan bedoelen? Het bidden van een trotse farizeeër die denkt dat hij met zijn bidden wat kan verdienen? Of is dat het gebed van een gebroken hart wat tot God roept? Niet tot een onbekende God, maar tot een God die in zijn leven is gekomen. Ja, natuurlijk het tweede. Dus er is zo'n groot verschil tussen bidden en bidden. Ik hoop dat je dat zelf ook weet. Zo'n groot verschil tussen bidden en bidden. Maar Saulus van Tarse ziet, hij bidt zoals hij het nog nooit gedaan heeft. En hier schrijft hij, jaren later, aan de Thessalonicenzen. Thessalonicenzen, bid zonder ophouden. Wat is bidden? Nou, dan doe je ogen dicht en je handen samen en je prevelt een paar woorden. Dat is geen bidden, hè? Nee. Dat is tegen God aanpraten, maar dat is geen bidden. Bidden is spreken met God. En onze catechismus zegt, wat hoort er nou bij werkelijk bidden? En dan zegt die catechismus heel eenvoudig drie dingen. Om te beginnen dat je God kent. En dan weet je ook waar je om moet vragen. Ten tweede dat je jezelf kent. Dan weet je dat je genade nodig hebt. En ten derde dat je de Heer Jezus moet kennen. Want dan mag ik bidden in zijn naam. Dus bij het bidden wat Paulus hier bedoelt, bid zonder ophouden. Dat wil zeggen dat wij daar iets van weten. Wie God is, hij is zo'n hemelse majesteit. En als ik daar iets van besef, dan pas ik in een lucifersdoosje. En dan hou je nog plek over. Ten tweede dat ik een beetje weet wie ik ben.
een zondaar. Dat ik ook weet wie de Heer Jezus is. Gekomen voor zondaren, mag ik roepen tot hem. In zijn naam. Mijn eerste punt was, waarom bidden? Waarom zou ik eigenlijk bidden? Er was een keer een man, dat was geen christen hoor. Hij is wel zo opgevoed, maar heb overal mee gebroken. En hij dacht, laat ik eens kijken of bidden werkt. En hij had twee plantjes gepoot. Twee van die sinaasappelboompjes. En hij dacht, ga ik eens testen. Ik ga voor het ene plantje bidden en voor het andere niet. Ja? Ga ik eens uitproberen of bidden werkt. Dus die man bidde voor het ene plantje en voor het andere niet. En wat gebeurt er? Die twee plantjes deden het alle twee even goed. Zie je wel, zegt hij. Bidden is zinloos. Kan net zo goed mee ophouden. Nou zul je misschien denken, wij zitten toch in de kerk. Waarom moet je met ons die vraag gaan behandelen, waarom zouden we bidden? Omdat ook mensen in de kerk soms denken, waarom zou ik bidden? Het helpt toch niet? Of heb je het nooit gedacht? Ik kan net zo goed stoppen. Zelfs kinderen van God kunnen denken, dat zijn niet hun beste momenten, maar ze kunnen het wel denken. Man, stop er toch mee. Het heeft toch geen zin. God hoor je toch niet. Dus waarom zou ik bidden, is een vraag die niet alleen gesteld wordt op veilige afstand, maar die kan voortkomen in ons eigen hart. Waarom zou ik bidden? Ik heb er 7 redenen voor. En de eerste is omdat God het tegen je zegt. Bid zonder ophouden. Dus dan hoef ik niet eens te vragen, ja, maar waarom dan? God eist het van me. Je hebt het net zelf gezongen. Uit Psalm 27. Gij zegt, zoek mijn aangezicht. Ik zoek uw aangezicht, Heer. En nou moet je er toch niet in blijven hangen dat je moet bidden. Want het is een wonder dat je mag bidden. Stel je voor dat er iemand is die je diep beledigd hebt. Je hebt hem op zijn hart getrapt. Verschrikkelijk. Als je die persoon tegenkomt, wat doet die persoon dan? En dat kan ik nog wel begrijpen ook, die kijkt gewoon de andere kant op. Hij denkt, jou wil ik nooit meer zien. Ik wil geen woord met je wisselen. Je hebt me zo gekrenkt en gekwetst. Als ik jou tegenkom, kijk ik gewoon de andere kant op. Maar wat doet God? Wij hebben God ook diep gekwetst, of u het weet of niet weet, maar daar is de Bijbel heel duidelijk over. We hebben hem op zijn hart getrapt. En wat doet God? Kijkt hij ook de andere kant op? Zegt hij ook, jou wil ik nooit meer spreken. Wat doet God? God houdt zijn oor voor jouw mond. En jij mag bidden. Dus zul je nooit meer denken, ik moet bidden. Nee, je mag bidden. Wat een wonder, Heer. Dat u met me wil spreken. Dat ik tot u mag roepen. Als je daar iets van gaat beseffen, dat bidden niet is moeten bidden, maar mogen bidden. Dan weet ik zeker dat mensen die mogen bidden, meer bidden dan mensen die moeten bidden. Want dan wordt het je een wonder dat God naar je luistert. Houdt zijn oor
voor jouw mond. Ik mag bidden. Zoek mijn aangezicht. En dan kan de duivel wel tegen je zeggen, hou je mond, je kan helemaal niet bidden en daarom hoort God niet. Beter verkeerd bidden dan helemaal niet bidden. God zegt, zoek mijn aangezicht. Dat is reden 1. Dus waarom bidden? Omdat God het van me vraagt. En het is een wonder dat mag. Reden 2. Bidden is de ademhaling voor een kind van God. Dus als jij zou vragen, waarom moet ik bidden? Dan vraag ik aan jou, waarom haal je adem? Nou zeg je, daar heb ik nog nooit over nagedacht. Maar voor Gods kind is bidden net zo natuurlijk als ademhalen. Waarom haal je adem? Anders kan ik niet leven. Waarom bid je? Anders kan ik niet leven. Ik kan de Heere niet missen. Dus het gebed is de ademhaling van het geestelijke leven. Dus dat betekent dat als je niet bidt, of alleen je preveltje voor en na het eten, dat je je mag afvragen, leef jij wel? Of ben je geestelijk dood? We kunnen zo uit de sleur bidden. Heb je gedankt na het eten en je vraagt je af, hebben we nou gedankt of niet? Nou, dan was je met je gedachten er niet bij, hè? Maar bidden, de ademhaling van de ziel, dat is bij Saulus van Tarsus gebeurd. God zoekt hem op, hij maakt hem levend. En die man begint adem te halen. Ziet, hij bidt. Dus dat is reden 2. Bidden is net zo noodzakelijk als onze ademhaling. Reden 3. Bidden, en dan steun ik weer op de catechismus, is het voornaamste stuk van de dankbaarheid. Als God je ziel gered heeft, dat is een wonder, hè? God heeft me gered uit de hel. Als die me gered heeft, wil ik hem toch danken. Dan wil ik hem mijn dankbaarheid betonen. Heere, wat kan ik u geven om u mijn dankbaarheid te laten zien? En de Heere zegt, je kunt me niks geven. Je kunt mij het beste danken door veel van mij te vragen. Dat is weer zo'n wonder. Ik wil God graag wat toebrengen. Ik wil hem wat geven. Ik kan niks geven. Maar God zegt, als je me nou echt wil danken, je kunt me nooit beter danken door veel mij nodig te hebben. Veel van mij te vragen. Veel mij te smeken. Daarom geeft God aan zijn kinderen vaak maar een klein voorraadje. Wij willen graag voorraad hebben voor een paar weken. Maar God geeft je voorraadje voor 1 dag. Waarom doet u dat? Anders blijft u zo lang weg. Dus juist omdat God geen andere dankbaarheid van me vraagt dan dat ik hem veel nodig heb, geeft hij juist zijn liefste kinderen weinig. Dat is dus geen hardheid, dat is liefde. Want dan komt hij weer heel gauw terug. Elke dag is je voorraadje weer op, moet je elke dag terugkomen. Heere, waarom houdt u mij zo kort? Ik zit aan zo'n kort lijntje vast. Heere, ik wil meer voorraad. Krijg u niet, kind. Je krijgt van mij maar een klein beetje. Want ik zie je zo graag.
voornaamste stuk van de dankbaarheid. Reden 4 heb ik weer geleend van de catechismus. Omdat God zijn genade en de Heilige Geest alleen aan diegene geven wil, die hem met hartelijke zuchten, zonder ophouden daarom bidden en daarvoor danken. Dat is een hele lange zin. En de catechismus is heel goed in hele lange zinnen. Maar wat zegt hij dus, de catechismus? Het allerbelangrijkste wat je nodig hebt is genade en de Heilige Geest. Met andere woorden, vergeving van je zonde en een nieuw hart. Verzoening en vernieuwing, die twee. Dus in ons bidden mogen wij natuurlijk alles vragen wat we nodig hebben, ook voor het tijdelijke. Heb je een nieuwe jas nodig? Je mag er van God vragen. Maar vooral vragen om de genade, dat wil zeggen al mijn zonden vergeven, en de Heilige Geest, dat die mijn leven vernieuwt. Vraag dat boven alles. De Heer Jezus zegt het zelf. Zoek eerst het Koninkrijk Gods. En al die andere dingen waar je nou zo druk mee bent, worden je toegeworpen. En aan wie wil de Heere dat geven? Genade en de Heilige Geest. Nou, aan alle mensen die elke dag voor ze gaan slapen, even prevelen, Heere, bekeer mij, en zo gaan ze naar bed. Nee, zegt de catechismus. Nee. Aan mensen die hem met hartelijke zuchten, zonder ophouden, daarom bidden. Jaren terug ontmoette ik een oude vrouw. En dat ben ik nooit vergeten. Ik raakte met haar in gesprek. En ze zei dat ze al vanaf haar 9e jaar tot God riep dat hij haar zou bekeren. Vanaf haar 9e jaar. En ze zei, en nou ben ik 94, heb ik het nog niet. Op dat moment wist ik niet wat ik moest zeggen. Had geen woord klaar van. Maar ik had ze wel wat kunnen vragen. Die vrouw die vanaf de 9e jaar tot God bad om bekering. En 85 jaar later nog steeds met lege handen stond. Heb je echt 85 jaar met hartelijke zuchten, zonder ophouden, daarom geroepen? Maar er kan ook hier iemand zijn die zegt, ik roep al 10 jaar, of 20, 30, 40, 50, 60. En ik ben nog steeds niet bekeerd. Dan heb ik ook een vraag voor u. Ben je echt al 10 jaar met hartelijke zuchten, zonder ophouden, dag en nacht aan het roepen tot God? 20, 30, 40, 50, 60 jaar hartelijke zuchten en roepen tot God. Is dat echt zo? Ik zeg niet dat niet kan. Dat God een mens 85 jaar laat wachten. Maar ik geloof toch niet dat vaak voorkomt. Maar wat is dan de praktijk in veel levens? Dat we druk zijn met 1000 dingen. Met ons leven, met ons werk, met ons gezin, met ons huis, met onze tuin, met onze bezigheden. En ons gebed hangt er een beetje bij. Soms zie je een groot schip voorbij varen met een klein bootje erachteraan. Dat is het beeld voor het leven van veel mensen. Ze zijn bezig met 1000 dingen alsof ze hier altijd zullen blijven. En hun gebed om bekering hangt er een beetje bij,
als een klein bootje. Oh ja, nog even bidden. Hoe is dat in jullie leven? Zijn jullie bezig met hartelijke zuchten zonder ophouden? Of hangt het gebed er een beetje bij? Oh ja, moest nog bidden. Dus waarom bidden? Waarom bidden? Omdat ik genade nodig heb en de Heilige Geest. En u ook. Reden 5. We zijn totaal afhankelijk van hem. Als ik het nou zelf kon, is mijn hulpvraag niet nodig. Maar als ik het nou niet zelf kan, dan heb ik God toch nodig. Ook jaren terug sprak ik een heel andere oude vrouw. Ze zei, bij elke tree van de trap doe ik een gebed. Nou, dan weet je dus, die vrouw was slechter been en oud en wankel. En de trap beklimmen was een hele opgave. Welke gezonde jonge persoon van een jaar of 15 bidt met elke tree van de trap? Niemand, hè? Je kan het zelf. Je vliegt de trap op. En zo is het niet alleen met traplopen, zo is het ook met ons hele leven. Als ik het zelf nog kan, heb ik de Heere niet nodig. Kun je het zelf nog een beetje? Kunt u het nog? Of heb u de Heere nodig gekregen? Wij kunnen het niet. Kun je zelf nog bekeren? Kunt u niet. We kunnen nog geen goede gedachten denken. We hebben de Heere voor alles nodig. Totaal afhankelijk. De Heere Jezus zegt, zonder mij kunt gij niets doen. Het enige wat ik kan zonder hem is zondigen. Verder niet. Dus we zijn totaal afhankelijk. Zonder hem kan ik niets doen. Reden 6. Waarom zou ik bidden? Stel je voor. Je moet bij iemand zijn, je belt aan. Deur gaat niet open. Bel nog eens. Ondertussen loer ik brutaal naar binnen. En ik luister, hoor ik wat? Hoor ik een deur? Hoor ik een trap? Iemand op de trap lopen? Ik hoor niets, ik zie niets. Ik ga weg, ik kijk nog een keer om. Niet thuis. Blijf daar niet staan wachten. Het gebedsleven van veel mensen lijkt erop. Ze kloppen aan en ze lopen weer weg. Maar wat is nou het wonder van het gebed, waar Paulus van zegt, bid zonder ophouden. God is een horend God. Hij luistert. Dat voel ik niet altijd zo. Soms voelt het alsof mijn gebed niet verder komt dan het plafond. Maar mijn eigen gevoel, daar moet ik niet op afgaan. God zegt dat hij het gebed hoort. Of ik dat nou voel of niet voel. Hij hoort. Verhoort op zijn tijd. Niet alle gebeden worden verhoord. Dat is ook nog zo. Maar iemand die met hartelijke zuchten zonder ophouden hem smeekt en hem nodig heeft, God hoort en verhoort op zijn tijd. Dus als u denkt, ik roep al zo lang en ik krijg geen gehoor. Niet weggaan, hè? Waar moet je anders heen? Tot wie zult u anders heen gaan? God is een horend en een verhorend God. Hij is niet hard, hij is bewogen. Reden 7. Waarom zou u bidden?
Dat is voor een volgeling van Christus geen vraag. Want Christus zelf had een biddend leven. Heel de dag preken en mensen beter maken. En 's nachts ging hij de berg op om te bidden. Ik zeg niet dat je het moet imiteren. Maar je kunt er wel van leren dat als Christus niet kon zonder de omgang met zijn vader. De vader en de zoon konden elkaar niet missen. Wat hebben wij dan de Heere nodig? De Heere Jezus had een biddend leven. Hij heeft nooit iets gedaan of gezegd zonder zijn vader. En hij leerde zijn discipelen bidden. De Heere Jezus was in gebed, discipelen daaromheen. Heere, leer ons ook bidden. En de Heere Jezus gaf hun een volmaakt gebed. Het Onze Vader die in de hemelen zijt. Hij leert zijn discipelen bidden. Maar Heere, ik kan niet bidden. Hij geeft ze zijn Heilige Geest. Die bidt in hen met onuitsprekelijke zuchtingen. Dus onze vraag, waarom zou ik bidden, heeft een zevendubbel antwoord gekregen. Dus bidden is door God geëist. Het is de ademhaling van het geestelijke leven. Ik kan God nergens zo mij danken dan met vragen. Alleen zo krijg ik genade en de Heilige Geest. Ik ben helemaal afhankelijk van Hem. En Hij hoort het gebed. En Christus had een biddend leven. Dat is punt 1. Waarom bidden? Waarom zonder ophouden? Paulus, dat kan toch niet? Wij moeten slapen. We moeten naar school. We moeten ons werk doen. We moeten eten. Kan toch niet 24 keer 7 bidden? Wat bedoelt Paulus met bid zonder ophouden? Misschien bedoelt hij toch wel 24 keer 7. Maar wat bedoelt hij nou? Ook bij dit punt wil ik 7 dingen noemen. 7 dingen. Dus waarom zonder ophouden? Wat betekent dat? Om te beginnen dat u nodig hebt vaste gebedstijden. U hebt toch ook vaste etenstijden? De ene keer hebt u meer trek dan de andere keer. Maar het is etenstijd. Mensen die alleen bidden als ze behoefte hebben, bidden op den duur nooit. Mensen die alleen Bijbel lezen als ze daar begeerte in hebben, lezen op den duur nooit meer. Mensen die alleen naar de kerk komen als ze daartoe de behoefte gevoelen, ziet u zeer zelden in de kerk. Wat hebben wij mensen nodig? Structuur. Vaste gebedstijden. En dat betekent, en dat zeg ik niet om je de wet voor te schrijven, maar geef je beste tijd aan de Heere. En je stapt toch niet 's morgens je bed uit en eten en aankleden en dan naar school of werk zonder tot God geroepen te hebben. Ja, maar ik heb haast. Dan zet je je wekker een half uur eerder. Zeg nog eens. Dan zet je je wekker een half uur eerder. Of is het je dat niet waard? Die moeite, die inspanning. Dus je hebt vaste gebedstijden nodig. En toch in ieder geval aan het begin en aan het eind van de dag. En tussendoor kunt u net zoveel tot God roepen als dat u wil. Dat lees je in de Bijbel ook. Nehemia was aan het bidden terwijl hij wijn inschonk voor de koning. Mozes was aan het bidden terwijl die met het volk voor de Rode Zee stond.
Op elk moment van de dag, als je hem nodig hebt, je mag tot hem roepen. Maar vergeet nooit je vaste gebedstijden. Die heb je echt nodig. En zeker in deze tijd. Waar je ook op bezuinigt, bezuinig daar nooit op. Wij zijn ook kinderen van onze tijd, hè? We zijn zo druk met duizend dingen. Juist nu heeft een gemeente nodig dat ze volhardt in het gebed. Anders kunt u niet staande blijven. Dus dat is reden 1. Je hebt het nodig, vaste tijden. En niet opgeven. Ten tweede, dat je niet verslapt. Ja, ik heb het nou zo druk. Ik ben zo moe. Ja, ik kan me nou toch niet concentreren. Ja, maar het is nou zo laat. Vul al je ja-maars maar in. Niet verslappen. Zeker niet als alles goed gaat, voor de wind gaat, alles een gangetje gaat. Dan zijn we geneigd om niet meer zo ernstig, niet meer zo met hartelijke zuchten bij de Heere aan te houden. En de Paulus zegt, bid zonder ophouden, ook als alles goed gaat. Dat zijn niet altijd je beste tijden, hè? Als alles goed gaat. Ook niet ophouden. En dat is mijn derde wat ik zeggen wil. Ook niet ophouden als u ergens in een donkere put zit. Met van die gladde randen. Daar komt u nooit uit. Roepen, roepen in die put. En geen antwoord. Voor je gevoel de hemel van koper. Kan wel bidden, maar alles ketst terug. Niet ophouden. Denk aan Job. Die man was alles kwijt. Werkelijk alles. En God zei niets tegen hem. De hemel was van koper. En Job zegt zelfs, Heere, je bent een brullende beer voor me. U houdt me voor mijn vijand. Dan nog bid zonder ophouden. Dat is een verzoeking, hè? Om in zulke duisternis en aanvechting dan maar te denken, ik stop ermee. En vaak stoppen ze er ook mee. En 5 minuten later beginnen ze weer. Waarom begin je weer? Waar moet ik anders heen? Heere, help me. Nee, het heeft toch een andere reden. God houdt ze roepende. Dus is die er toch. Anders was hij al lang gestopt. Dus juist die diepe kuilen en duisternissen, waarin ik tot God roep en mijn keel hees, schreeuw van ellende. En ik denk, Heere, u bent er niet. Juist het feit dat ik blijf roepen, bewijst dat God er wel degelijk is. Dus als hier iemand is die God zoekt in al zijn zielsverdriet, houd aan, grijp moed. Uw ziel zal vrolijk leven en niet ophouden. Niet ophouden. 4. Niet alleen bidden in je binnenkamer. Je mag ook bidden met je gezin. Je mag ook bidden in het openbare leven. Voor en na het eten. Ja, mijn collega's doen nergens aan. Dan nog mag jij bidden voor het eten. En je hoeft je er niet voor te schamen. Doen je collega's toch ook niet? Dus bid zonder ophouden. Dat is natuurlijk vooral in het verborgene. Maar ook daarbuiten, in alle geledingen van het leven, bid
zonder ophouden. 5. Dat je met je hart dicht bij God blijft. En ik denk dat Paulus dat vooral bedoelt. Natuurlijk weet hij wel dat je niet 24 uur per dag kan bidden. Je leest soms van mensen die 2-3 uur konden bidden. Dat kunt u niet zomaar. Daar is jarenlange oefening voor nodig. Dat moet u ook niet willen nadoen. Maar waar komt het op aan? Dat ons hart op de Heere gericht blijft. Zoals een zonnebloem zijn zwarte hart naar de zon draait. Zo mogen wij ons zwarte of boze of verdrietige hart naar God draaien. De hele dag. Met je hart dicht bij de Heere blijven. Hem niet vergeten als u weer opstaat uit uw binnenkamer. Bid zonder ophouden hoort ook bij dat wij veel in de Bijbel zullen studeren. Je denkt natuurlijk, die man zet ons aan het werk. We moeten al een half uur eerder uit bed. Dan moeten we ook nog Bijbel lezen. In die Bijbel spreekt God tot u. En in mijn gebed mag ik hem antwoord geven. Dus daarom, onderzoek die schriften. Geen tijd voor. Hoe zal een kerk staande blijven in deze wereld als ze geen tijd heeft om Bijbel te lezen en geen tijd heeft om te bidden? Met het eerste golfje tegenstand spoelt u weg. Dit is van levensbelang voor een kerk om staande te blijven in deze wereld. Om een verborgen leven te hebben. En anders wordt u de wereld gelijkvormig. Dit heb je nodig. Die verborgen omgang met God in Christus. Dat luisteren naar die Bijbel. Dat aanhoudende gebed heeft een gemeente nodig om staande te blijven in een maatschappij die allang met God heeft afgerekend. Het is geen luxe artikel, het is noodzakelijk. 7. Dus waarom zonder ophouden bidden? Mijn 7e argument. Leef heel je leven in het diepe besef van je totale afhankelijkheid. Dat ik op hem mag steunen, op hem mag leunen. Dat ik hem nodig heb, ook op school en thuis en onderweg en in het werk. Dat ik hem in alles nodig heb. Dus waarom zonder ophouden? Je hebt vaste gebedstijden nodig. En je mag niet verslappen in voorspoed. En zeker niet ophouden in donkere tijden van aanvechtingen. Dat je bidden mag met je hart, met je mond, alleen en met anderen. In huis en buitenshuis. Dat je met je hart zoekt dicht bij God te blijven. Klink eenvoudig, kom alles tegenop. Veel in het woord studeren. En leef je leven in het diepe besef van je totale afhankelijkheid. En juist dat heeft alles te maken met geestelijke blijdschap. Want dat zegt hij 1 vers eerder. Verblijd u te allen tijden. Daar gaat wat vanuit, van zo'n christen die altijd blij is. Dat is wat anders dan heel de dag lopen te lachen. Dat is onecht. Maar werkelijke geestelijke blijdschap, dat kun je proeven. Dan weet je,
Die man of vrouw of dat kind, die kent Christus. Die is blij gemaakt door de Heere. Maar hoe kan dat dan, mij verblijden te allen tijden? Nou, zegt Paulus, bid zonder ophouden. Als wij intenser zouden bidden, met hartelijker zuchten, zonder ophouden zouden roepen, zou er dan niet meer geestelijke blijdschap in onze harten gevonden worden? Niet als verdienste, maar als... Het is het meest verblijdende leven om dicht bij God te blijven. Nog een vraag om af te sluiten. Hoe ziet jullie gebedsleven eruit? Of heb je helemaal geen gebedsleven? Dat kan natuurlijk ook. Dan kan je daar vandaag mee beginnen. Hoe ziet jullie gebedsleven eruit? Is het je blijdschap om toch God te roepen? Of is het een plicht waarvan je blij bent als het weer voorbij is? Ken je de Heere dan wel? Als je blij bent dat je gebed klaar is. Of is het je blijdschap geworden om met de Heere om te gaan en om met Hem te spreken en Hem groot te maken? Het is het je ademhaling geworden. Als je moest zeggen nee, wat gaat u dan in de hemel doen? Daar doen ze altijd God groot maken. Zijn ze altijd met de Heere. Zijn ze altijd blij in Hem, met Hem. Helemaal doorgloeid van blijdschap. Als de Heere nou niet je grootste blijdschap is hier, hoe lang denk je dan dat je het in de hemel gaat volhouden? Ik geef je 5 minuten. Dan sta je bij de uitgang. Ja, kan natuurlijk niet, hè. Maar bij wijze van spreken. Dus denk heel goed na over hoe ik hier leef. Heeft alles te maken met de plek waar ik de eeuwigheid zal doorbrengen. We leven hier niet zomaar. Maar ons leven bepaalt ons sterven. Ons sterven bepaalt de eeuwigheid. Bid zonder ophouden. Laat je leven een voorbereiding zijn voor de eindeloze eeuwigheid. De Heer Jezus heeft een gelijkenis verteld van een vrouw die aanhield bij een goddeloze rechter en ze kreeg er zin. Hoeveel te meer, zegt de Heer Jezus, zal God zijn kinderen verhoren die aanhouden bij een barmhartig God. Al is het dat God ze soms heel lang laat wachten. En dan zegt hij erbij, maar de Heere, als hij komt, zal hij nog geloof vinden op aarde. En wat bedoelt hij met geloof? Aanhoudend, hartelijk bidden en zuchten. Amen. 84, derde vers. Welzalig hij die al zijn kracht en hulp alleen van u verwacht. 84, 3.
zullen wij samen danken. Dank u, Heere, 1000 keer 1000 keer dank. Dat u een gebedgevend en een gebedhorend God bent. Schenk ons uw Heilige Geest, die geest van genade en gebeden. En giet die toch over ons uit. En leer ons wat bidden is. En schenk ons die ademhaling van het geestelijke leven. Breng ons weer veilig thuis. Gedenk ze die alleen thuiskomen, die alleen geluisterd hebben. Wees in ieder gedachtig, Heere. Gedenk harten waar donker is, waar strijd is. Mensen die nooit meer bekeerd kunnen worden, denken ze. Maar u bent er ook nog. En u zegt, zou mij enig ding te wonderlijk zijn? Doe ons dan groot van u denken. Veel van u verwachten. En veel van u vragen. En wie op de hoge God betrouwt, heeft zeker op geen zand gebouwd. Om Jezus wil. Amen. Onze slotzang. 42:7. O mijn ziel, wat buigt u neder? Waartoe zijt ge mij ontrust? 42, het zevende vers. Gemeente, gaat u heen in vrede en ontvang met een biddend hart de zegen des Heren. De Heere zegene u en hij behoede u. De Heere doe zijn aangezicht over u lichten en hij zij u genadig. De Heere verheffe zijn aangezicht over u en hij geve u zijn vrede. Amen.